Nederlandse trekkers geleverd worden. Dus die as is wel een standaard fabrieksonderdeel. Alleen de versteviging die daaronder zit om die krachten op te kunnen vangen, is door een mechanisatie-bedrijf GFSMA zelf ontwikkeld. En het is stevig genoeg gemaakt omdat ze dus niks wilden inleveren ten aanzien van het hefvermogen van deze trek. Die moet bijvoorbeeld ook een beetje split worden. Nou, een splitmachine is gewoon een hele zware machine, dus dat moet stevig genoeg zijn om de verende krachten op te vangen, maar ook om de torsiekrachten op te vangen op het moment dat de trekkracht overgebracht moet gaan worden. Nou, er zijn 38 centimeter brede banden gemonteerd, achter van Gucci, voor van Michelin, zodat dus onder de trekker exact een strook van 3 meter overblijft. Nou, als we de voorzijde gaan bekijken, zien we dat daar ook nogal wat is aangepast. Ook dat moet sterk genoeg zijn. We zien hier een fronthef zitten, een frontachterkast. Dus er wordt bij deze trekker ook een machines voorin gewerkt. Nou, ook dat moet natuurlijk de kracht opgevangen kunnen worden. Dus de as is verbreed. Ook de aandrijfassen zijn breder gemaakt. Er is daarbij niet gekozen om de bestaande as te vervangen door één bredere as. Maar de bestaande as is eigenlijk verlengd met steekassen aan beide kanten van 50 centimeter. Dat wanneer er eens een keer een onderdeel vervangen moet worden, niet gewacht moet worden totdat er een heel apart onderdeel gemaakt is, maar dat gewoon naar de vetdealer of de glaasdealer gereden kan worden natuurlijk, om daar een vervangende as te halen. Nou, dit werkt dus ook in combinatie met GPS, zoals we aangaf, vaste rijpaden die elk jaar exact op dezelfde plek liggen, waarbij dus tijdens het bewerken de chauffeur ook niet meer hoeft te sturen. Dat regelt de GPS. Daarvoor hebben we wel een nauwkeurige systeem nodig, het zogenaamde RTK-GPS, dat op 1 centimeter nauwkeurig over de jaren heen de paden kan neerleggen. Nou, in dit geval is het gewerkt met een GPS-systeem van Autofarm, wat dus onafhankelijk van de reisnelheid of de trekker nou 100 meter per uur rijdt of 30 kilometer per uur, die grote nauwkeurigheid van 1 centimeter kan vasthouden. Goed, achter de trekker hangt dus de Amazone Actros, de schijvenhef. Als je er onderdoor kijkt, zie je dat het precies tussen de wielen werkt, dus die strook van 3 meter die dus meeneemt. Nou, tenslotte eventjes voor de belangstellenden die zeggen van wat kost dat nou? Dat is natuurlijk een beetje afhankelijk van de trekker, type, zwaarte en wat de klant er exact mee wil. Maar voor de ombouw van standaard naar deze spoorbreedte van 3,20 meter moeten we ongeveer tellen op een prijs van 15.000 tot 20.000 euro. Meer informatie daarover bij de trekker van landbouwbedrijf, landbouwmechanisatiebedrijf GFSMA. En daar kunnen we nog eens eventjes goed bekijken. Je kunt ook zien, hij krijgt aanvankelijk, als je hem verbreedt, dan zal de draaicirkel wel groter worden. Dat is niet zo, de draaicirkel is zelfs iets kleiner geworden, omdat de stuuruitslag